Take your marks. En in deze B-finale op baan 1 voor de Vlaamse Zwemfederatie Thomas Thijs. Baan 2 voor het Duitse zwemteam Rafael Miroslav. Op baan 3 Vlaamse Zwemfederatie Alexander Marcour. Baan 4 voor de SG Neukölln Berlin Robin Backhaus. Baan 5 voor PSV Stan Pijnenburg. Baan 6 voor Amersfoort Ben Swietert. Baan 7 voor Plivaki Club Novi Sad Alexa Boba en op baan 8 voor Neckarsulmer Sportunion Daniel Pieneke. Aan de leiding in baan nummer 6 is het Max Novasat in 52,67. Keren we hier 150 meter Ben Swietert. Hij gaat aan de leiding in 1.21.10. Backhaus in 1.21.32. En dan Pijnenburg in 1.21.39. Zo gaan de heren hier naar de muur. Laatste meters voor deze 200 meter. Een vrije slag. B-finale, winst voor Backhaus in 1.49.82. Thijs in 1.49.85 de tweede tijd. En Pijnenburg in 1.49.87 de derde tijd. Je ziet de officiële uitslag op het scorebord staan. En gaan wij verder met het volgende programma onderdeel. En het volgende programma onderdeel is de dames 1500 meter vrije slag. The next event is the women's 1500 meter freestyle fastest